Zandwindproject Geertjesgolf bij Winse begint pas net, maar nu al klagen omwonenden over geluidsoverlast. Die wordt volgens de inwoners veroorzaakt door ten eerste de transportband die het zand vervoert van de windlocatie naar de voorhaven en ten tweede door de klasseerinstallatie. Gemeenteraadslid Thijs Stevens van Beuningen Nu en Morgen heeft hierover vragen gesteld aan het college. Hij benadrukte dat het storende geluid al om 7 uur begint en aanhoudt tot 7 uur 's avonds. Verantwoordelijk wethouder Versluis verklaarde inmiddels op de hoogte te zijn van de problemen en te zoeken naar een oplossing. Versluis is nu in overleg met inwoners van het buurtschap Hoek van Winsen, het bedrijf Nederzand en de omgevingsdienst ODRN. Nederzand verklaarde eerder dat de transportband geluidsarm is, maar dat lijkt dus tegen te vallen.